is toch allemaal te krijgen op dat internet. Maar ja, wat is eigenlijk voor mij interessant? Hoe moet ik beginnen? Ongelooflijk. Zelfs pretpakketten voor manslu. Zit je nu alweer te niksen met dat ding op de tafel? Ik heb het in afgewerkt. Gewerkt? Een hoop rotzooi gemaakt zoals ze mijnen. Dat ligt me toch een hoop krom daarachter in die tuin. Dan zegt ze, Geertje, jij dat niet doet, dan zal de buurman niet blij met zijn tegen die draad daarvan. Dat is geen krom. Dat is compost. En compost is de groene motor voor oceaan, plantjes en bloempjes het volgend jaar. Tegen de draad van de buurman aan. Daar is meneer Steiner echt niet blij mee, dat wil ik toch zeggen. Die heeft wel gek met motors. En ook compost en plantjes, maar dan in een gans andere setting. Het is nu weer maar mine. Sorry. Ik bedoel het oorzenhoofd. Oh. En de indoor ik. Het doen veel wat veel willen. Nou, stoer best hoor. Wacht maar tot de Steiner dat gezien heeft, dat kan stoer langers. Doe ze. De Rocky Steiner in Erden, dat maakt op mij totaal geen indruk. Jij maakt op dich geen indruk, pap. Die Remunse motormoes in Erden, de Rocky Steiner. Nou, op mij maakt Argus wel veel indruk. Wat vind ik stik, Kim? Het is wel een echte stoere kerel, ja. Oh, echt wel. Een echte stoere keel. Opgeblazen spierbel. Opgeblazen ego. Een grote moer. Alleen maar bla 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 bla. En anders helemaal niks door. Dat is dan Rocky Steiner van u. Jaloers. Zorg toen nog maar dat ze geen problemen met hem krijgt. Dus ze gaan het zelf eens oplossen. Zeg, Kim. Luister. Ga ze met naar Zittert. Ik heb me toch een leuk kletje gezien. In dat nieuwe winkeltje op de Putstraat. Dat is prima. Om er even in waarde. Ik ga een taskoffer drinken bij Marcel op een maart. Ja, doen we. Ja. Spreek me af. Goed. Nou, ja, we gewoon. De gisteren Nou. nog straks Ja, zijn. ik vond het een Dat is hoop. goed. Nou, hé je na. Oh, ja. Hey, die is er weg. Heb ik tenminste even rust. Toch eens even weer zoeken naar dat pretpakket. Pretpakket zoeken. Wat is dat nou weer? Tony, waar is op? Hallo Rocky. Bak eens op. Hey Rocky. Tony, Hey. wat heb ze er weer van de kroon gemaakt achter in de nacht, man, hè? Kameraad, dat ligt allemaal tegen mijn draad aan, hè? Compost. Wat is dat? Compost. De bus bij kloptig en een voelstart is dat. Dan kunnen we allemaal ongesief van hem af. En allemaal dat stinkt dat het wie de helke bij jullie een apenriool. Vetzak. Luister eens hier, kameraad. Ik ben een compost, de best beklopt. Zij hoeft met een compost. Ik ben een nummer ook heel de hiks met de kerel op wie kai pap tegen. Luister eens hier. Dat ligt tegen de draad aan en strak liggen de minenvieven. Dan kom ik de vastje kapot knul. Nee. Ik zal je geen zeggen, hè, kameraad. Ik ben er weg en om 6 uur ben ik terug. En om 6 uur is de kroon weg. Want anders, ja, dan zingt Toontje een toontje leger. Heb ze me gehoord? Ja, ook. Is het in de weg gaat tonen? Luister wat ik tik stik. Ik hou die naast, jong. Wie het politiepad. Niet zo groot misschien, maar zeker zo blauw. 6 uur. Kent de klok kijken, hou van zool. Rocky, tot Ja, shit, maar op, begin. de volgende keer. Hè. Ja. Mannen. Oh, wat een eerlijn. Lastige vrolijk. Een lastige buurman. Ik moet me toch wel eens even zetten. Waar was ik gebleven? Ik moet echt ontspannen, want anders word ik gek voor de stress. Waar was ik? Pretpakket. Pretpakketten. Pretpakketten. Dan had ik een aanbieding vandaag. Vandaag besteld.
Vandaag geleverd. Enter. Dat zal gebeuren. Ik dacht dat Steven een tuinenwerker was. Ik ga naar de hoofd werken, joh. Ik kan werken. Zeg man. Dat kletje dat stuk is echt wel sexy hoor. En zo ze wie die Rocky naar me keek, wie ik langs liep. Toen maakte ze echt wel indruk op hem. Ja, en dan op mijn leeftijd. Kim, wie is het eigenlijk met die Danny van dit? Het is ook toch even dik? Jawel, nog steeds. Ja, ja, en mensen, net zag er nog. Binnenkort kan ze een verrassing van mij verwachten. Oh, echt? Oh, ze weet maar nooit. Het is immers Valentijnsdag. Ja, een minuut. Zo romantisch. Ik wou dat ik nog zo jong was met dich. Ik zit hier opgeschepen in Green van een event. Wil ze koffie? Ja, nog net. Mijn pretpakket. Goeiedag meneer. Weer zijn van Pakietenclub de Vlierenfluiters en weer zijn rond aan het gaan met onze jaarlijkse wc-papieractie. En ik weet van horen zeggen dat hier groot verbruikers zijn. Dus ik zou willen vragen of je als clubje zou willen steunen. Zodat voor dit jaar voldoende zout kunnen kopen. Dat ons veugeltjes kunnen blijven fluiten dit jaar. En ons papier is heel zacht voor de mensen meneer. Maar niet zo zacht dat je met de vingertjes zo erin gaat. Een heel speciale aanbieding. 20 rollen voor 10 euro meneer. Jong, je hebt zo'n 10 euro. Jij met de 20 rollen. En veel succes met de kanarie. Dank u wel meneer. Dank u wel. Dat ze nog lang mogen fluiten. Dag. Je verdient een hele dag meneer. Goedemiddag, Nou, Wouw. ja. Heeft u misschien een kleine bijdrage voor de blinde aanslagziende bond aan hond wat? Je hebt geen donatie. Zeert je dat? Nee, dat zie ik niet. Maar toch bedankt. Veel succes meneer. Tot op hier is de deur. Goedemiddag meneer. Heb je hier een bijdrage voor de bond van slaaghorenden en doven? Het is toch los vandaag. Ze had nog alleen hier voor de kanaries, voor de parkieten, toen en voor de doven, en voor de blinden, voor de slechtzienden. Nog een keer voor de doven. Ik lief niet aan de gang. Wat zegt u meneer? Ik versta nog niet slagen. Ik had verteld wel allemaal hier zijn geweest en ik vertelde ook ik blief niet aan de gang. Tot ziens. Dag. Ja, oh bedankt. Ja. Ja. Nu ben ik aan de beurt. Goeiedag. Goedemiddag, goedemiddag. Ik ben Molly Nico en ik kom hier toon de slimme meter installeren. Ik zal het maar even roepen. Het is verdicht, pap. Ah, joh. Dag, goedemiddag, goedemiddag. Ik ben Molly Nico en ik kom hier toon de slimme meter installeren. Zou ik dingen gaan zeggen? Ja. Ik ga je storen, hè. Ik ben slim van mezelf. Dus ik heb geen interesse. Maar die neverde, hij is niet toon van toon, zeg. Hij is niet toon, hij is ook niet slim van zichzelf. Daar heb ze ongetwijfeld succes. Doe Tot niet ziens. dan. Goedemiddag, Ja, goedemiddag. ja. Dag. De groeten, ja. Ik ben aan de kant, bedankt. Nee, nog wel niks van mij. Wat heb zich nou die dakstoel hoor? Deze koers. Oh, goedemiddag. Ik wou aan de deur bij meneer Steinen, maar dat is niet toe, nummer 69. Zou het geven we hem een pakje kunnen aannemen, alstublieft? Dank u wel. Ja, dat doen we wel. Wil ik u ook even steken, alstublieft? Kom maar door. Weet dat die pakketten over die... Katten! Meneer Steinen. Is ik dat dan nu? En je moet er ook heel voorzichtig met zien, met een stuk discreet op, alstublieft. Dank u wel. Dag. Bekske. Zeg maar voor het pakket. Wat zou daarin zitten? Dan stel je maar discreet op me. Voor de Steiner. Wat zou er zo Binnen. Gadverdamme man, zeg je goed? Dat meer als formaat van een 3-dubbeldeurse ijskast. Wat denk je op, pap? Ik denk Kalashnikovs of granaten. Hier.
kunnen het toch wel openmaken? Maak dat nog niet open, dan kunnen de poppen en dansen. Ach, dat duidt toch gaan niks. En als dat komt, dan plakken we er gewoon weer toe. Hè. Dat deed toch niks. Luister, dan doe ik het ook direct goed. Kom hier. Voorzichtig. Ja. Wat wordt het? Kijk, doe maar even. Je lacht niet zo stom, joh. Discreet! Dat is een stenen riemen. Dat wil ik gar niet weten wat de sterren doen met wil. Oh, wat een grappige mokke. Dat heeft een oplospop, man. Oh, echt waar. Wat is dat? Wat zegt dat niet? Nee, hoor van u. Wie is dat nou weer? Oh, het hield niet op vandaag. Steunie! Stenig. Ik weet dat zo aan de hut is, maar op! Even rustig. Ik kom eraan, hè. Ik ben op de wc. Ik kom Ja, dan zo. kniepen maar! Dit is kapot, dit is kapot. Ik ken het niet zo. Ik toch geen achter de stoel. Ook, ik kom er zo, hè. Een half minuut. Ganse achter. En hoe dan? Doe maar, hè. Ik kom er wel in. Oké, ik kom eraan, hè. Hallo, Rocky. Duim! Het pakket! Dat is hem, hè? Het pakje. Ja, dat is voor mij. We hebben een pakje. Dat betekent bezorg ik, joh. Een pakje. Kijk eens op zie. Heb ze nog rotzooi opgeruimd? Ik ben bezig. Ik heb een paar maten bij me, die komen het bed pakken, hè? Daar is een beetje voorzichtig, alsjeblieft. Ja. Blijf eraan, blijf eraan. Hoi, kom even met. Even een pakje halen. Best in de dragen geweest, hè? Nee. Zo is ze, hè, joh. Alsjeblieft, voorzichtig, ja. Ja. Ik ga naar de hoofd. Tot ziens. Rocky. Wat zou je met man doen? Maak je geen zorgen, dat wordt retour afzender. Man! Wat heeft hij met dit gedaan? Dat wil ze gar niet weten, kind. Dat heeft hij toch geen wie gedaan, hè? Nee. Wat dan, hè? Kind, je hoeft niet alles te weten, hè. Pekske voor meneer Pieters, alstublieft. Ben ik. Kunt je alstublieft even tekenen, meneer? Je zit het beste wat me overkomen is vandaag, joh. Ja. Ja, dankjewel, meneer Peters. Bedankt voor de snelle zorg. Graag gedaan, hè. Tot ziens, fijne dag. Wat heb je gekocht dan, pap? Wat is dat? Nu heb ik mijn spas. Vers van de pers bij Houten Boulevard. Net voor de pauze heeft de WhatsApp-buurtpreventiegroep Houten Downtown Centraal een crimineel familie opgerold. Juist, dames en heren. Zo gebeurt dat hier. Die houden de hier in de gaten. Met al de criminaliteit die in de buurt, hè? Ongelooflijk, hè? Maar dat is wel fijn. We hebben nu we hebben die noodverordening en dat is toch wel spannend. Maar zelfs overal in een pas al laten zien. Oh, hoe is die een idee? Ik heb geen idee. Hey, maar even tussen ons, hè. Zo'n WhatsApp-buurtpreventie, ja. Holt dat nu goed uit? Ja, het heeft natuurlijk wel een klein afschrikkend effect. Maar over het algemeen gaat het in zo'n groepsapp natuurlijk meer over waar het katje van de buurvrouw ongewenst overnacht heeft. Ja. Of waar het papegaaitje van de andere buurman die vies woordjes heeft geleerd. Ja, want zo altijd hebben ze in die groepsapps hebben ze van die lui die dat veel te serieus nemen. Het zal. Ja, die hebben ze. En dan hebben die natuurlijk ruzie met van die lui die zo'n app gaar niet serieus nemen. Dat zijn die figuren die van die bewegende plaatjes sturen. Zo stuurt me net zo'n bepaalde bekende een plaatje van een goudvis. En er stond onder, mijn goudvis heeft een joint gerookt.
En nu is er hi. Wij zouden ik nu zo gaan sturen. Wij stuurt nu zo gaat inderdaad. Ja, moest dat toch niet al te serieus nemen allemaal? Oh, pas op, hè. Sommige lui nemen dat heel serieus, de buurtpreventie. Ja, hier valt het nog wel met in Angerdorpen. Daar gaan ze met hun op de ronde. En er is een dorp, dat is geen grapje of zo wat ik nu vertel, dat gebeurt gewoon. Die huren helikopters, buurtpreventiegroepen, en die gaan dan met verdachte figuren achterna. Nou, wat dat betreft vult het Houten in de gaten gehalte hier in Houten nog wel met dan. Ja, eigenlijk wel. Hé, maar Koen Loester, als nieuwe jonge vader, hè, maakt ze zich nu ook meer zorgen over de veiligheid in het algemeen? Ja, soms toch wel, weet ze. Mantje van mij is toch ook een heerlijk ventje. Hier Ja. zal ik tegen zijn foto laten zien. Ja, laat eens kijken. Moest je kijken, vindt ze niet dat er op mij gleek? Ja, daar kent er ook niks aan doen. Maar het is wel een shotje, joh. Och, kijk hem door. Leuk. Och, leuk ventje is het daar. Enig. Volgens mij gaat er ook 10 oren. Hè, wat? Ja, dat loestert zeker ook niet. Dat lijkt er maar net aan, waar spreekt me dan?